Welkom bij HBVL Crimi, de wekelijkse Actua-podcast over de Limburgse criminaliteit met Cato Poelmans. 2 Limburgse advocaten liggen onder vuur. Niet door hun beroep, wel door hun nevenactiviteiten. 1 advocate zou haar beroep niet meer mogen uitoefenen omdat ze hielp in het restaurant van haar man. De andere advocaat is de bekende strafpleiter Bert van Mechelen, die schuldig is bevonden aan de afpersing van een garagist. Wat is er aan de hand? Geert Hoube, gerechtsjournalist. We gaan het vandaag hebben over 2 advocaten die onder vuur liggen door hun nevenactiviteiten. De 2 zijn in strijd met de deontologie en hebben hun carrière een beetje op het spel gezet. Het is niet de eerste keer in deze podcast dat we het hebben over advocaten die onder vuur liggen, hè? Nee, dat klopt. Eerder hebben we al een advocatenkoppel gehad die veroordeeld zijn. Zij hebben gesjoemeld met een zwarte boekhouding en daar rijkelijk van geleefd. En dan hebben we recent ook nog een Zonhovense advocaat/curator gehad die snoepte van de derde rekening en daarmee met die gelden aan de haal ging. Die mensen zijn veroordeeld, toch? Die zijn veroordeeld. Dat Ja. is met de 2 advocaten waar we het over nu hebben nog niet het geval, want ze strijden hun veroordeling aan. Waarover gaat het nu dan concreet? Want het zijn wel 2 verschillende zaken nu, hè? Ja, dat klopt. Ze staan allebei los van elkaar, maar ze zijn nu wel allebei gelijktijdig of quasi-gelijktijdig naar boven gekomen. Eén zaak gaat over een advocate in Zuid-Limburg. Zij staat mee in de zaak van haar man. Dat is een restaurant. Meest in de zaak staan is misschien een groot woord. Ze helpt vooral in de zaal met de bediening en dergelijke mee. Ze doet dat goed, want ze hebben in de Gomeo recent nog een 13,5 op 20 gekregen. Maar de orde van advocaten Limburg, of de raad daarvan liever, die zijn er niet mee akkoord. Die zeggen, ja, daar gaat de rustige, de deontologie in, dat is onverenigbaar met het vak van advocaat. En dan aan de andere kant hebben we meester Bert van Mechelen, die we ook al kennen van op tv onder meer, van een Justice-verhaal. Die is recent veroordeeld voor de afpersing van een garagist. Geert, die advocate die zou dus haar beroep niet meer mogen uitoefenen omdat ze werkt in het restaurant van haar man. Je zei net al, ze staat in de zaal. Is dat dan zo erg dat zij in de zaal staat daar? Ja, ik zal nog even schetsen. Ja, ze staat dus in de zaal, helpt met de bediening, maar het is niet dat ze vernoot is of een eindverantwoordelijkheid heeft in die zaak. Maar toch hebben dat de lichten op rood doen springen. Ja, en wat kan er dan mislopen als zij in de zaal staat? Hoe kan dat haar beroep als advocaat in de weg staan? Ja, een vraag die vele mensen stellen, maar er is intussen al een lange procedurele weg aan vooraf gegaan. Onder meer de Raad van de Advocaten Limburg, die hebben daar al uitgesproken van ja, nee, dit kan niet. En die straf is ook nog eens bevestigd door de Tuchtraad intussen. En er wordt gewezen naar allerhande artikelen in het gerechtelijke wetboek. En daar wordt er nu gesproken met een term dat het onverenigbaar is met het beroep. In welke zin is dat onverenigbaar? Of wat bedoel je daar dan juist mee met onverenigbaar? We hebben ook nog gebeld naar een advocaat die gespecialiseerd is in deontologie en dergelijke. Die ook bestuurder is van de orde van de Vlaamse Balies. En die zegt, ja, een advocaat die mag wel een ondernemer zijn, maar geen commerçant. Eigenlijk mag ze geen winst maken met een bijberoep dat ze uitoefent. En ze moet ook de waarde vertegenwoordigen van een advocaat. En dat zou hier in gedrang kunnen komen. Een bepaalde onverenigbaarheid, zoals ze dat noemen. Ja, want er zou dan verwarring kunnen ontstaan of zo als zij bijvoorbeeld cliënten in de zaal heeft? Of is dat, of hoe moet ik dat begrijpen, dat ze daar dan dat werk niet mag uitvoeren? Ja, het is een heel dunne grens eigenlijk, als het ware. Ze kan daar in contact komen met klanten, ze kan daar in contact komen met tegenstanders, ze kan daar in contact komen met de rechter. Bijvoorbeeld als ze nu een advocaat zou zijn die gespecialiseerd is in familierecht, dan zou ze in de voormiddag in de rechtbank in Hasselt bijvoorbeeld een vrouw kunnen vertegenwoordigen die wil scheiden. En s'avonds komt ze de man tegen in een restaurant. En dan, om het nog wat erger te maken, misschien of het nog wat moeilijker te maken, kan er ook nog eens een rechter zitten. En dan kunnen daar van allerlei veronderstellingen beginnen te ontstaan van wat doet hij hier allemaal en zit die kerel niet te belonen en dergelijke meer. En dat strookt volgens de advocaten niet met een beroep. Ja, een beetje een schijn van belangenvermenging misschien dan, dat zou kunnen ontstaan. Ja, inderdaad, zo noemen ze het ook, ja, maar het lijkt me toch ook een dunne grens eigenlijk, dit. Het is dansen op een slappe koord. Ik wil de advocaten niet te eten geven om in de sfeer van het restaurant te blijven. Die nog een bijjob hebben of nevenactiviteiten vervullen. Dit is,
Wat kan wel en wat kan niet, dat is zo een delicate oefening om telkens te maken, ja. Ja, dat is mijn volgende vraag inderdaad. Wat kan dan wel? Want een Patrick de Waal is ook advocaat geweest en burgemeester van Tongeren. Dus dat kan dan blijkbaar wel, of hij is wel gestopt als advocaat waarschijnlijk. Ze zeggen ook, wie een nevenactiviteit uitoefent, mag het vertrouwen in de burger, in de advocaat niet schenden. En de raad meent dat dat hier wel het geval is. Ja, er zijn verschillende jobs die ze wel nog mogen uitoefenen, vooral als die aan het juridische gelinkt zijn. Bijvoorbeeld een syndicus. Dat kan. Je kan ook in een raad van bestuur zetelen, maar dan niet de baan optrekken bijvoorbeeld. Zoals je juist al zei, er zijn ook heel wat advocaten die politicus zijn. Burgemeester, zoals het voorbeeld van de Patrick de Waal. Maar als dat van een ieder of wat grote stad is, dan wordt dat toch gezegd van dat liever niet uit te oefenen. En Patrick de Waal heeft toen ook zijn toga aan de haak gehangen toen hij burgemeester is geworden. Ik zeg het is een heel dunne grens. Want er zijn ook advocaten die lesgeven bijvoorbeeld, of advocaten die een boek schrijven, dat mag dan wel. Inderdaad, zo de cultureel-artistieke sector, daar mag je wel bijverdiensten aan hebben. Je mag ook lesgeven, als het dan vooral gericht is op het juridische luik. En er zijn ook advocaten die wat vastgoed verhuren en dergelijke, maar dat is ook geen probleem, zolang je niet begint te profileren als een vastgoedmakelaar. Ja, maar een restaurant is dan nu dus wel een probleem voor deze advocaten. Hoe moet het nu verder met haar? Ja, dat is een goede vraag natuurlijk. Ze is nog steeds advocaat, voor alle duidelijkheid. En de rechtsmiddelen zijn nog niet uitgeput. Ze kan nog naar cassatie trekken. En recent heeft ze nog iets op haar LinkedIn gepost. En daar duidt ze wel dat ze zeer strijdvaardig is. En daar duidt ze ook nog eens van, ja kijk, hoe is dat niet mogelijk? Mijn orde, de orde van de advocaat, die staat me hier voor de keuze. Ofwel kies ik voor mijn beroep, ofwel kies ik voor mijn man. En mijn man die ik gewoon nog eens wil bijstaan eigenlijk in zijn restaurant. En zij houdt bij hoog en bij laag vol dat dat onafhankelijk is van haar beroep als advocaat en dat er totaal geen sprake is dat zij daar verkeerde dingen zou doen of de job van advocaat zou besmeuren als het ware. Ja. Want het probleem is wel echt dat ze in de zaal staat. Als zij nu bijvoorbeeld kok was in dat restaurant, dan was het ook al minder een probleem. Zo onnozel of zo dun is de grens. De persoon die we gebeld hebben, Jan Meerts, in verband met wat kan en wat niet kan, die zegt dan ook, als ze nu bijvoorbeeld in de keuken stond, dan kwam ze niet in contact met klanten. Dan was dat een heel ander verhaal. Dan kon ze haar cliënten niet tegenkomen, kon ze geen rechters tegenkomen en dergelijke meer. Dus het is een beetje wikken en wegen. Er staan wel wat zaken van in dat gerechtelijk wetboek, maar elke job apart staat er natuurlijk niet in vermeld over wat kan en wat niet kan. Nu, er hangt er natuurlijk wel iets boven het hoofd, want er is ook gevraagd om haar van het tableau te schrappen of weg te laten, zoals ze dat heet. Wat betekent dat? Er kunnen verschillende maatregelen getroffen worden. Je hebt een schrapping, dan wil zeggen dat het helemaal gedaan is met uw carrière als advocaat. Maar een weglaten van het tableau, dan bestaat er nog de mogelijkheid om terug te komen als advocaat. Oké, daar gaat wel ook weer een hele procedurele weg aan vooraf. Maar ze zal hier een keuze moeten maken. Als de raad voet stuk blijft houden, dan zal ze moeten kiezen. Wat ga ik doen? Ga ik mijn carrière als advocaat verder zetten? Of ga ik toch hier mijn man gaan helpen in dit restaurant? Kortom, moet ze kiezen tussen ofwel geen nevenactiviteit meer uitoefenen, waar met louter het oog op winstoogmerk, zoals ze dat formuleren bij de raad. Of er mag ook geen verwarring ontstaan met het cliënteel, met wat ze doet. Dus ze kan niet 's morgens advocaat zijn en daar een tegenstander het vuur aan de schenen leggen en dan 's avonds die man vrolijk bedienen. Vriendelijk in de zaal helpen. Ja. Dus wordt ongetwijfeld nog vervolgd voor haar dan? Ongetwijfeld wel, ja. En ook nog belangrijk, dus ze blijft intussen nog altijd advocaat. De advocaten hebben we niet met naam genoemd. De tweede advocaat waarover we het vandaag gaan hebben, daar gaan we wel de naam noemen. Dat is Bert van Mechelen. En dat is niet zomaar dat we zijn naam zeggen, hè? Nee, hij heeft wel enige bekendheid, mogen we zeggen. Het is ook wel een imposant figuur. Hij staat bekend als een bokser ook. Daar heeft hem ook al wat carrière in gemaakt. Het is zelfs al eens gebeurd dat hij eens met een blauw oog kwam opdagen in de rechtbank. Het is iemand die voor- en tegenstanders heeft. Mensen die voor hem zijn en tegen hem. Maar belangrijk om te melden ook, hij is iemand die ook jaarlijks duizenden en duizenden euro's inzamelt voor het goede doel. Dat heet Fighters Against Cancer, een VZ2. Die, zoals de naam al doet vermoeden, strijdt tegen kanker, maar dan ook nog eens vooral
kinderen met problemen willen helpen. Ja, dus hij doet ook goede dingen, maar hij is ook niet vies van een paar stevige uitspraken, zal ik zeggen. Nee, daarom, het is... iedereen zal hem wel al eens gehoord of gezien hebben. Onder meer bij de Genkse martelmoord. Aanvankelijk was hij daar advocaat van de nabestaanden van het slachtoffer Hilal Makdoud. Daar heeft hij ook nog stevig in het nieuws meegekomen toen zei hem onder meer over de daders dat dat een kanker was die moest weggesneden worden uit de maatschappij en afgemaakt als dolle honden. Ja, dus daar heeft hij wel enige commentaren op gehad. Ja. En we kennen hem ook van zijn passage in het programma Justice for All. Daar gaat het nu niet over en over die uitspraken gaat het nu ook niet. Wel omdat hij een bezoekje heeft gebracht aan een garagist. Maar eigenlijk is het daarvoor al begonnen, hè, dit verhaal. Ja, dat klopt. Moeten we erbij vertellen dat hij eerder veroordeeld is door de politierechtbank voor het rijden onder invloed van alcohol. En die hebben hem toen een alcoholslot opgelegd. Mm-hmm. Maar daar begint het niet mee. Het begint wel in augustus 2024, eind augustus 2024, wordt hij uit het verkeer geplukt. Agenten zien dat hij een gsm is achter zijn stuur en ze halen hem aan de kant. Ze vragen dan naar zijn rijbewijs, maar dat heeft hij niet bij. En dus vergezellen ze hem naar zijn woning om zijn rijbewijs te gaan ophalen. Ja, en daar komt dan dat alcoholslot wel in het plaatje natuurlijk, want er is iets met dat rijbewijs, hè? Ja, dat klopt. Hij geeft zijn rijbewijs af, maar dat blijkt al snel dat dat een oud rijbewijs is, waarvan hij eerder melding had gedaan dat het was kwijtgespeeld. Want op zijn huidig rijbewijs staat een vermelding dat hij een alcoholslot in zijn wagen moet hebben. Daarmee gaat de bal aan het rollen. Hij zelf zegt wel, ik ben een fout rijbewijs, die fout heb ik snel rechtgezet. Door te melden dat hier is mijn huidig rijbewijs of dat nu van tel is. Maar het kwaad was toen al geschied. Ja, dus hij is wel het juiste rijbewijs gaan binnenbrengen dan, maar die agenten hadden intussen ook wel in de gaten dat dat alcoholslot er niet was, blijkbaar. Ja, die begonnen zich vragen te stellen van, klopt dat hier wel? We hebben die tegengehouden, maar we hebben daar helemaal geen alcoholslot gezien. Ook niet van zijn auto, dat was een Mercedes Vito, terzijde een busje van zijn VZ2, Fighters Against Cancer. En ze hebben toen niet gezien dat hij heeft geblazen in dat toestel toen hij moest vertrekken en dergelijke meer. En ja, er worden vragen gesteld van, klopt dat wel hier? Hoe zit dat met dat alcoholslot? Ja, en kon hij dat aantonen dat dat er wel was? Ja, hij heeft toen een factuur gestuurd naar de politie in Sint-Truiden van, kijk hier, ik heb een alcoholslot laten installeren op 1 juli 2024, dus 2 maanden voor dat hem werd tegengehouden. Maar die politie die gingen wat verder graven en die zagen onder meer, hoe zit dat hier met dat slot? Daar staat bij dat dat pas ergens halfweg september is geïnstalleerd. En dan was daar een uitleg voor, maar er scheelde van alles mee en dat slot is vervangen achter onze rug en dergelijke meer. Maar die garagist die is ook gaan praten met de politie. Ja, dus wat gebeurde er? Van Mechelen is volgens de garagist naar zijn garage gekomen in het bijzijn van 2 struise kerels, 2 kleerkasten. Kwam nogal intimiderend over en die heeft daar toen gezegd van, gast, ik moet een factuur hebben van mijn installatie van mijn alcoholslot en jij gaat er nu op schrijven dat het op 1 juli 2024 is geïnstalleerd, alcoholslot en dergelijke meer. Doet je dat niet, dan zou ik het u wel eens heel moeilijk kunnen gaan maken. En toen is die garagist beginnen praten natuurlijk. Ja, en wat zegt Van Mechelen daar zelf over? Heeft hij dit toegegeven dat dit gebeurd is? Absoluut niet. Nee, hij ontkent bij hoog en bij laag. Zeker niet dat hij die mensen heeft geïntimideerd. Hij zegt, ik had daar 2 man bij, maar die waren daar om mee te halen. Want ik heb mijn auto daarachter gelaten en dan moesten die mij meenemen. Ik moest nog teruggeraken en dergelijke meer. En hij zegt, nee, dat klopt niet, dat verhaal. Ik heb gespeeld zoals het moest. Ik heb hier geen vervalsingen gedaan of niks. Maar de rechter is daar niet in meegegaan dan? Nee, de rechter heeft hem niet geloofd, omwille van diverse argumenten. En in het vonnis wordt er ook gehekeld dat hij de geloofwaardigheid van zijn beroep ook weer in twijfel trekt en dergelijke meer. En justitie geen goede beurt maakt. En welke straf heeft hij opgelegd gekregen? Hij heeft 14 maanden cel gekregen, waarvan de helft met uitstel. Ja, dat is toch redelijk pittig, vind ik. Dat is al een stevige straf. Ik kan me voorstellen dat hij daar zelf not amused mee was. De man was redelijk furieus na de zitting, of na het voorlezen van het vonnis. Hij moest duidelijk op zijn lip bijten of op zijn tanden bijten om zich in te houden. Maar hij sprak over een zwarte dag voor justitie, zwarte dag voor de rechtsstaat.
En hij heeft meteen gezegd dat hij beroep gaat aantekenen. En ja, hij sprak ook voor de geloof in justitie, waar nog maar weinig van overschoot. Want hij was eigenlijk voor de vrijspraak gegaan ook, hè? Hij ging resoluut voor de vrijspraak en daar gaat hij nog altijd voor. Dus hij is zwaar ontgoocheld in de uitspraak. En ja, daarom dat hem ook niet lang moest nadenken voor we gaan naar Antwerpen. We gaan naar het Hof van Beroep. Welke gevolgen kan dit hebben voor zijn carrière als advocaat? Voorlopig nog niets, want alle rechtsmiddelen zijn nog niet uitgeput. Hij kan dus nog in beroep gaan, wat hij dus ook heeft aangekondigd. Hij is trouwens een zeer bevlogen advocaat als hij pleit, met de nodige volume en non-verbale communicatie. Maar ja, ik kan me wel inbeelden dat de Raad van de Orde van Advocaten Limburg bij een eventuele veroordeling, als die er dus zou komen, dat die dan dat dossier ook wel eens op een bord gaan krijgen en zich daar ook gaan overbuigen en misschien, 2 woorden spreken, ook wel een tuchtsanctie of iets dergelijks kunnen uitspreken. Het laatste is dus nog niet gezegd en geschreven over deze 2 advocaten. Jij volgt dat ongetwijfeld nog voor ons op, maar nu alvast bedankt voor deze toelichting, Geert. En wie al het nieuws over deze 2 advocaten en uiteraard ook al het andere Limburgse nieuws wil volgen, die kan daarvoor terecht in de HBVL-app. Dit was HBVL Crimi, de wekelijkse Actua-podcast over de Limburgse criminaliteit. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws-app. Bedankt voor het kijken. Wil je meer Limburgs nieuws? Abonneer je dan op ons kanaal of check het in de HBVL-app. Tot de volgende keer.